Hallo iedereen. Ondanks al mijn inspanningen zijn er dus nog altijd mensen die zich kleden alsof dat ze elk moment gecremeerd kunnen worden. En daarom zet ik mijn strijd verder tegen de leggings, de 3 kwartsbroeken en de fleeces. En vandaag zijn we gestrand bij Charlotte en haar man Dominique. En ik ben benieuwd hoe... Ilse, kom erin. Chatteke. Ah, en ik zie dat je ook al een vriendin hebt opgetrommeld voor te supporteren. En waar is je man? Mijn man. Ja, dus Dominique. Ik ben Dominique. Zij is Dominique, hè? Oef, 2 vrouwen. Ik vergeet altijd dat dat bestaat. Weet je wie ik schoon aangekleed vind? Ellen DeGeneres. En Sarah Bates. En Peter van de Veijden. Kleren zijn voor mij niet belangrijk. Wat ik belangrijk vind, is dat ik overal makkelijk aan kan. Ja, zeg, en dat wat jullie nu aan hebben, heb je dat zelf gekozen of heb je een weddenschap verloren? Ik draai altijd in mijn vrije tijd. Poes, zeker? Ja. Heel gepast als je in je vrije tijd bij de vuilkar werkt. Echt waar. Oké, meisjes, laat eens zien wat er uit de kast komt. Ja, mijn schat, ik geef het totaal andere smaak dan ik, hè. Wat, hè? Nee, het is grappig hoe je het woord smaak gebruikt. Ah, hoe bedoelt je? Omdat er minder smaak zit in die broek dan in een vervallen rijstwafel. Echt waar. Ja, daar vind jij meisjes schoon in. Ja. Jij staat bij alles, hè, Poes? Oh, dank je, schatje. Ik heb je graag, hè. Ja. Waar mag ik overgeven? Wanneer doet je zoiets aan? Dus ik ga dansen. Danst jij? Ik ga hakken. Ach, laat het alsjeblieft hout zijn. Nee. Zo. Oh, ik haat u. En waar heb je dan nu weer gekocht? Ik heb dat gekregen van mijn Poes. Ik had dat gezien in een boekje. In een boekje, in de woef. De woef zei die. Je kunt me s'avonds wel doen blaffen, hè, Poes. Schatje, niet op televisie, hè. Een lekske geven, bijten. Nee, echt waar. Voor deze aflevering moeten ze me dubbel betalen. Charlotte en Dominique, voor we vertrekken zou ik nog graag willen weten hoe je wilt dat je partner er straks gaat uitzien. Dat is Angelina Jolie. Het hier komt je wil ik wel eens cornflakes eten. Er is geen budget voor plastische chirurgie, hè? En Charlotte, uit wie zijn kommeke wilt jij graag cornflakes eten? Een Ronlemmers. Ja, dat zal dan wel meer de Voslemmes zijn. Kom meisjes, we gaan shoppen. Ja, allee, toont me nu een keer waar je Dominique graag in zou zien. Dat is wel op pet. Dat is altijd scoren, hè. Ik ga naar huis. Vind ik sexy. Ik ben echt blij dat die geen kinderen kunnen krijgen. Echt waar. En vrolijk, hè. Ik denk dat ik schoenen heb gevonden. Goed, het heeft me bloed, zweet en tranen gekost, maar ik heb iets gevonden. Ja? Kijk nog eens goed naar elkaar, want zo gaan jullie er niet meer uitzien. Deze keer ben ik echt waar heel zenuwachtig. Prachtig, prachtig. Echt waar, ik ben nog nooit zo fier geweest. Poes, je draagt precies een vuil zak. Heb je geen kou? Op de hal.
Wacht, vette vies.